we hopen natuurlijk dat Nederland wint, want dan krijgen ze een rondje van de zaak. Alle jaar? Alle jaar. Maakt het niks uit dat het 30 zet of 80, maakt het niks uit. Wat is het dan als ze winnen? Wat dan? Is het een groot feest? Ja, dan ging die dingen afjoeren. Als je hier omdraait, dan popt dat hele ding eruit en komt de confetti uit en horen dingetjes nog. Has goede hoop? Ik twijfel eigenlijk een beetje. Portugal is natuurlijk ook wel heel goed, maar ja, die haar eigenlijk ik nog net echt beneden hun verwachting spelen. Nou ja, in Nederland hier natuurlijk heel ander toch dat die eigenlijk verliezen zo bij de wedstrijden. Dus ik weet het niet, ik wacht net te zeggen. Dat Nederland druk kan houden op de verdediging van Portugal. Rob, dan naar binnen toe. Van der Vaart. Schiet van der Vaart! En is er nieuws vanuit Lvov, want Duitsland heeft de score geopend. Goed gestoken de bal in Cristiano Ronaldo. En dan is het wel raak. 1-1 Portugal. Het wordt heel moeilijk, maar nog steeds is het niet uitgesloten dat Nederland het haalt. Ik vind ze wel aardig knap spelen. Dus en we hadden er nog een beetje vertrouwen in. Zo. Die winnen we gewoon met 3-1. Je mag een open horen, zeggen wij altijd. Nou, je moet maar even met de hapjes. Ja, ik denk ik mag ze maar even wat ja, want we gaan ze even wat te doen. Kunnen ze dadelijk al oerrazen. Happy. Op zo'n moment wordt afgetrapt in beide steden. De zwakke punt gaat altijd wel in de verdedigingslijn. Hè? Dus, en nou ja. Ja. Het is maar in oranje klein, man. Kon ik inderdaad van hier weg. Ik heb wel bewaren, ja. Dat is wel heel jammer. Hoe is die confetti wel in je broek, hè? Ja, dat vond ik wel leuk. Als Nederland woont hier met hem graag even klingelen laten. En dan hier iedereen er even van mij genoten. Maar ja, ik denk dat we wachten maar tot het WK.